Is een ode waarheid die de moderne samenleving heeft begraven onder lagen van taboe, schaamte en desinformatie. Een waarheid die de grote meesters van de oudheid kenden, die Napoleon Hill codeerde in zijn diepste geschriften, en die vandaag de dag nog steeds en gefluisterd geheim blijft onderdegenen. Die de diepste wateren van menselijke prestatie hebben durven betreden. Deze waarheid is verontrustend, omdat ze alles uitdaagt wat je hebt geleerd te geloven over plezier, macht en doel. Laat me je een vraag stellen, die je misschien ongemakkelijk maakt. Waarom stralen sommige mannen een magnetische aanwezigheid uit waardoor anderen instinctief buigen uit respect, terwijl anderen, zelfs met alle materiële verworvenheden van de wereld, onopgemerkt blijven als saduwen? Waarom bezaten bepaalde historische figuren, Gandhi, Tesla, Leonardo da Vinci, een energie die het gewone oversteekt, een kracht die hen tegelijkertijd gevreesd en vereerd maakte? Het antwoord ligt begraven in een principe dat de meeste mannen elke dag verspillen, zonder zichzelf te realiseren dat ze hun kostbaarste bron van macht weggooien. We leven in een tijdperk waarin we worden gebombardeerd met berichten die ons vertellen dat loslaten gezond is, dat toegeven aan impulsen natuurlijk is, dat het bevredigen van elk verlangen een recht is. De volwassen entertainmentindustrie heeft vorig jaar meer dan $9 miljard verdiend, gebouwd op de premisse dat je deze cyclus van consumeren, ontladen en herhalen eindeloos moet voortzetten. Maar wat als ik je vertelde dat elke keer dat je toegeeft aan deze schijnbaar onschuldige impuls je letterlijk de essentie leegzuigt van wat je buitengewoon zou kunnen maken? Napoleon Hill ontdekte in zijn studies naar de meest succesvolle mannen in de geschiedenis iets wat hij het geheim der geheimen noemde. Hij merkte op dat vrijwel alle reizen van menselijke prestatie één kenmerk gemeen hadden. Ze hadden geleerd hun seksuele energie om te zetten in creatieve, mentale en spirituele kracht. Het ging niet om onderdrukking, dat zou het probleem alleen maar naar een andere plek verplaatsen. Het ging om iets veel geraffineerder en krachtiger, de bewuste alchemie van de levenskracht. Stel je voor dat er in jou een oeroud vuur brandt. Dit vuur is niet alleen seksueel verlangen. Het is de essentie van de schepping zelf, de goddelijke vonk die planeten beweegt en imperiums bouwt. Wanneer dit vuur ongecontroleerd brandt, verbrandt het alles om zich heen en laat het alleen maar as en leegte achter. Maar wanneer dit vuur wordt gekanaliseerd, gericht en getransformeerd door de bewuste wil, wordt het de smederij waar buitengewone bestemmingen worden gesmeed. De moderne samenleving heeft ons geleerd zaadvocht alleen te zien als een biologische vloeistof, maar oude tradities wisten dat het veel meer droeg dan genetisch materiaal. Ze begrepen dat deze substantie de geconcentreerde essentie van de mannelijke levenskracht bevatte, niet alleen van het lichaam, maar ook van de geest en de ziel. De Taoïsten noemden dit yin, de meest verfijnde en kostbare energie die een man bezit. De yogis erkenden dit als ojas, de brandstof van spirituele verlichting. Middeloze alchemisten noemden het filosofisch kwik, de grondstof van innerlijke transformatie. Wanneer je deze essentie vasthoudt, gebeurt er iets buitengewoons. Niet op een magische of mystieke manier, maar door zeer reële en meetbare biologische en psychologische processen. De testosteronniveaus stijgen en stabiliseren zich op hogere niveaus. Zelfvertrouwen is niet langer een masker dat je draagt, maar een natuurlijke uitstraling van je wezen. Je stem krijgt gewicht, je ogen krijgen intensiteit, je aanwezigheid wordt magnetisch op een manier die elke techniek van verleiding of kunstmatig charisma oversteekt. Maar hier is wat gewone mannen echt scheidt van degenen die legendarisch worden. Het is niet alleen de fysieke retentie, het is de bewuste transmutatie van die energie. Het is het alchemistische proces van het transformeren van het lood van de primitieve impuls in het goud van hogere realisatie. Wanneer je leert deze energie in je lichaam voelen, langs je ruggengraat omhoog stromen, je hersenen voeden, je bewustzijn uitbreiden, verspil je je levenskracht niet langer. Je gebruikt het als brandstof om de meest krachtige versie van jezelf te worden. Napoleon Hill merkte op dat mannen
die deze kunst beheersden en onderscheidende kwaliteit bezaten. Ze straalden uit wat hij getransmuteerd seksueel magnetisme noemde. Het was geen verleiding in de gebruikelijke zin, het was een veel diepere en universele aantrekkingskracht. Het was de aantrekkingskracht die we voelen voor degenen die zichzelf hebben beheerst, die hun zwakheden in sterktes hebben veranderd, die goud hebben gevonden, waar anderen alleen gewone aarde zien. Tesla, het genie dat de wereld verlichtte, bleef het grootste deel van zijn leven celibatair en kanaliseerde al zijn seksuele energie naar zijn revolutionaire uitvindingen. Gandhi, de man die een imperium boog door pure wilskracht, beoefende Brahmacharya, de bewaring van seksuele energie, als basis van zijn spirituele macht. Steve Jobs, bekend om zijn bijna bovennatuurlijke intensiteit en vermogen tot realiteitsvervorming, volgde Oosterse praktijken die de bewaring van seksuele energie omvatten als een manier om mentale helderheid en focus te maximaliseren. Maar let op, we hebben het niet over mannen die hun seksualiteit ontkenden of als monniken leefden. We hebben het over mannen die begrepen dat er een fundamenteel verschil is tussen het gebruiken van je seksuele energie en het verspillen ervan. Het verschil tussen eigenaar zijn van je kracht en slaaf zijn van je impulsen. Wanneer je deze energie compulsief en herhaaldelijk vrijmaakt, verlies je niet alleen een paar minuten van je dag. Je ontlaat de batterij van je levenskracht. Je verstrooit de substantie waaruit dromen, visioenen en grote prestaties zijn gemaakt. Je ejaculeert letterlijk je potentieel voor middelmatigheid. En hier komen we bij het duistere hart van deze waarheid. We leven in een samenleving die profiteert van verzwakte mannen. Een hele industrie is gebouwd om je in een eeuwige cyclus van verlangen, bevrediging en leegte te houden. Hoe meer je consumeert, hoe minder macht je hebt. Hoe minder macht je hebt, hoe meer consument je wordt. Het is een perfect systeem van controle vermomd als bevrijding. Denk aan de mannen die je kent, die ware respect uitstralen. Niet door arrogantie of agressiviteit, maar door een kalme en onwrikbare aanwezigheid. Observeer hun ogen, merk op hoe ze zich door de wereld bewegen. Besef hoe anderen op hun energie reageren, nog voordat er een woord gesproken is. Deze mannen hebben het geheim ontdekt dat ik nu met je deel. Ze hebben geleerd alchemisten van hun eigen essentie te zijn. De transmutatie van seksuele energie is geen abstract of esoterisch concept. Het is een praktisch proces dat bewuste discipline, gerichte ademhaling, gefocuste visualisatie en bovenal het begrip vereist dat je met de krachtigste kracht in jezelf te maken hebt. Wanneer je de impuls voelt opkomen, leer je in plaats van hem automatisch te ontladen, diep adem te halen, die energie te voelen, als een gouden vuur dat langs je ruggengraat omhoog steekt, je hersenen voedt en je bewustzijn uitbreidt. Deze energie, wanneer getransmuteerd, verdwijnt niet, ze transformeert, ze wordt explosieve creativiteit, die revolutionaire ideeën genereert. Ze verandert in persoonlijke magnetisme die kansen en waardevolle mensen naar je leven trekt. Ze evolueert tot een onwrikbaar zelfvertrouwen dat geen externe validatie nodig heeft, omdat het voortkomt uit een onuitputtelijke interne bron. En als je zover bent gekomen, als deze woorden ergens diep in je resoneren, dan ben je niet zoals de meeste mensen. Je bent iemand die ongemakkelijke waarheden zoekt in plaats van comfortabele leugens. Je bent iemand die bereid is de conditioneringen die je hebt ontvangen in twijfel te trekken en gebieden te verkennen die weinigen de moed hebben te betreden. Daarom wil ik een speciale uitnodiging doen. Als deze inhoud iets in je wakker maakt, als je voelt dat je in de aanwezigheid bent van informatie die je leven kan veranderen, laat het dan niet voorbij gaan. Abonneer je nu op dit kanaal en activeer het belletje voor meldingen, want wat ik hier deel is niet alleen theorie, het is een praktische kaart voor de complete transformatie van de man die je bent in de man die je kunt worden. Deze reis die we samen beginnen is slechts het begin van een innerlijke revolutie
die weinigen het voorrecht zullen hebben te ervaren. Wees niet zomaar een toeschouwer, word onderdeel van deze community van mannen, die ervoor hebben gekozen hun sluimerende kracht te ontwaken. Maar terug naar onze exploratie, laat me nog directer zijn over wat er gebeurt als je deze kunst beheerst. Ten eerste verandert je relatie met angst volledig. Angst gaat uiteindelijk altijd over verlies, angst om status, goedkeuring, veiligheid, plezier te verliezen. Maar wanneer je een innerlijke bron van kracht bezit, die niet door externe omstandigheden kan worden aangetast, wanneer je weet dat je kracht van binnenuit komt en op elk moment kan worden vernieuwd door bewuste transmutatie, verliest angst zijn greep op je. Ten tweede vermenigvuldigt je vermogen tot focus en concentratie zich exponentieel. Een afgeleide geest is altijd een geest die op zoek is naar externe bevrediging. Wanneer je stopt met het weglekken van je energie door compulsieve ontladingen, wordt diezelfde energie beschikbaar om te worden gericht op je doelen. Je ontdekt dat je urenlang kunt werken zonder vermoeidheid, dat je je kunt concentreren op belangrijke projecten, dat je oplossingen kunt zien waar anderen alleen problemen zien. Ten derde wordt je sociale magnetisme onweerstaanbaar, maar niet op de oppervlakkige manier die je misschien voor ogen hebt. Je wordt niet aantrekkelijker omdat je iets vasthoudt. Je wordt magnetisch omdat je volheid uitstraalt in plaats van gebrek. Mensen worden aangetrokken tot degenen die iets bezitten dat zij missen. Wanneer je je seksuele energie transmuteert, ontwikkel je een kwaliteit van aanwezigheid die tegelijkertijd kalm en intens ontspannen en alert, toegankelijk en mysterieus is. Ten vierde versterkt je intuïtie zich dramatisch. Seksuele energie, wanneer niet verspild, voedt de hogere bewustzijnscentra. Je begint dingen te weten zonder te weten hoe je het weet. Je ontwikkelt een perceptie over mensen en situaties die bijna bovennatuurlijk lijkt. Je wordt in staat om de subtiele energie om je heen te lezen, kansen te voelen, voordat ze zich duidelijk manifesteren, door het leven te navigeren, met een wijsheid die de gewone logica oversteekt. En hier komen we bij het diepste en meest transformerende aspect van deze praktijk. Het dwingt je om al je schaduwen, al je ontsnappingsmechanismen, alle onbewuste patronen, die je gevangen houden in cycli van middelmatigheid, te confronteren. Wanneer je stopt met het gebruiken van seksuele ontlading als een uitlaatklep voor emotionele spanningen, verdwijnen die spanningen niet. Ze komen aan de oppervlakte om bewust te worden verwerkt. Dit kan intens zijn. Je kunt ontdekken dat je seksuele compulsie, diepe wonden van afwijzing, trauma's van verlating, gevoelens van inadequaatheid maskeerde, die je liever niet onder ogen wilde zien. Je kunt je realiseren dat elke keer dat je op die momentane verlichting zocht, je eigenlijk wegrende van moeilijke gesprekken met jezelf, van verantwoordelijkheden die je liever uitstelde, van dromen die je bang was om na te streven. Maar precies hier gebeurt de alchemie. Wanneer je leert aanwezig te zijn bij deze ongemakkelijke energie, wanneer je stopt met het behandelen ervan met instant plezier, gebeurt er iets buitengewoons. Ze transformeren. Angst wordt brandstof voor actie. Onderdrukte woede verandert in gefocuste vastberadenheid. Eenzaamheid alchemiseert tot een diep vermogen om verbinding te maken met jezelf en vervolgens met anderen. Dit is geen race voor watjes. Dit is de race van de innerlijke krijger, van degene die bereid is af te dalen naar zijn eigen hel om tevoorschijn te komen, als de meester van zijn eigen lot. Elke impuls die je bewust transmuteert in plaats van automatisch te verspillen, is een overwinning op de krachten die je klein beheersbaar en voorspelbaar willen houden. En wanneer je begint de vruchten van deze discipline te ervaren, de kristalheldere geestelijke helderheid, de schijnbaar onuitputtelijke energie, het magnetisme,
dat kansen en buitengewone mensen aantrekt. Het zelfvertrouwen, dat geen externe validatie nodig heeft. Begrijp je waarom deze wijsheid door de grote meesters uit de geschiedenis als een geheim is bewaard? Begrijp je waarom mannen die deze kunst beheersen tegelijkertijd gevreesd en gerespecteerd worden? Ze worden gevreesd omdat ze een bedreiging vormen voor de status quo, omdat hun loutere aanwezigheid de middelmatigheid blootlegt van hen die genoegen namen met minder. Ze worden gerespecteerd omdat iedereen, al is het onbewust, de kracht erkent die uitgaat van degen die zichzelf hebben overwonnen. Maar laat me iets belangrijks duidelijk maken. Dit is geen praktijk van ontkenning of onderdrukking. Dit is een praktijk van verfijning en sturing. Het is het verschil tussen een ongecontroleerd vuur, dat alles om zich heen verteert, en een gefocuste laser, die door elk obstakel heen kan snijden. Het is het verschil tussen een slaaf van je impulsen zijn en de dirigent van het orkest van je innerlijke energieën. Wanneer je deze kunst beheerst, word je niet minder seksueel, je wordt seksueel soeverein. Je seksualiteit is geen dwang die je controleert, maar een creatieve kracht die je bewust stuurt. Je verliest niet het vermogen tot plezier, je ontwikkelt het vermogen om te kiezen wanneer, hoe en met wie je je meest kostbare energie deelt. En hier komen we bij een cruciaal onderscheid dat de meeste mensen niet begrijpen. Er is een fundamenteel verschil tussen celibaat en seksuele transmutatie. Celibaat is simpelweg onthouding en praktijk die waardevol kan zijn, maar die op zichzelf geen kracht genereert. Seksuele transmutatie is de kunst om die energie om te zetten in brandstof voor hogere verwezenlijking. Het is een actief, bewust en doelgericht proces. Toen Tesla dagenlang onafgebroken in zijn laboratorium werkte, gevoed door een energie die bovennatuurlijk leek, deed hij niet simpelweg geen seks. Hij kanaliseerde bewust zijn levenskracht om zijn inventieve genialiteit te voeden. Toen Gandhi het Britse Rijk trotseerde, met een vastberadenheid die zijn tegenstanders verbijsterde, hield hij zich niet alleen aan onthouding. Hij transformeerde zijn seksuele energie in spirituele en politieke macht. De moderne wetenschap begint te bevestigen wat de ouden intuïtief wisten. Studies tonen aan dat zadretentie geassocieerd wordt met hogere en stabielere testosteronniveaus, en hogere botdichtheid, en betere cognitieve functie, en een verhoogde fysieke weerstand. Onderzoek naar neuroplasticiteit laat zien dat wanneer we stoppen met het overmatig stimuleren van de beloningscircuits in de hersenen door middel van compulsieve seksuele bevrediging, andere neurale circuits die gerelateerd zijn aan creativiteit, focus en besluitvorming zich significant versterken. Maar voorbij de meetbare voordelen gebeurt er iets nog diepers. Er is een transformatie in de kwaliteit van je aanwezigheid in de wereld. Je bent niet langer iemand die constant iets buiten zichzelf zoekt, goedkeuring, plezier, afleiding, maar iemand die volheid uitstraalt. Deze verandering wordt door iedereen om je heen gevoeld, zelfs als ze niet bewust kunnen identificeren wat er anders aan je is. Mensen beginnen je te zien als iemand die solide, betrouwbaar en gecentreerd is. Je woorden krijgen gewicht, omdat ze voortkomen uit innerlijke integriteit. Je beslissingen worden wijzer omdat ze niet langer vertroebeld worden door de was van compulsieve bevrediging. Je creativiteit explodeert, omdat de energie die voorheen verspild werd aan cycli van verlangen en bevrediging, nu beschikbaar is voor authentieke expressie. En dan gebeurt er iets nog buitengewoners. Je begint mensen en kansen aan te trekken die in lijn zijn met deze nieuwe verheven versie van jezelf. Het universum, dat altijd de kwaliteit van energie
die wij uitstralen weerkaatst, begint te reageren op je innerlijke transformatie met overeenkomstige uiterlijke transformaties. Oppervlakkige relaties lossen vanzelf op en worden vervangen door diepere en betekenisvollere connecties. Zakelijke kansen die het soort gefocuste en volgehouden energie vereisen die je hebt ontwikkeld, beginnen in je leven te verschijnen. Creatieve projecten die eerder onmogelijk lijken te voltooien, worden niet alleen mogelijk maar onvermijdelijk. Maar misschien is de diepste transformatie wel in je relatie met jezelf. Je bent niet langer iemand die aan zichzelf moet ontsnappen via afleiding en externe genoegens. Je wordt iemand die oprecht van zijn eigen gezelschap houdt, die diepe voldoening vindt in stille contemplatie, gefocuste arbeid, de zoektocht naar excellentie. Deze transformatie gebeurt niet van de ene op de andere dag. Zoals elke grote verandering vereist het tijd, geduld en bovenal mededogen met jezelf wanneer je onderweg struikelt. Er zullen momenten zijn waarop je zult falen, waarop de oude patronen sterker lijken dan je vastberadenheid om te veranderen. Maar elke keer dat je opstaat en opnieuw begint, versterk je de spieren van zelfdiscipline en bewuste transmutatie. De sleutel is te begrijpen dat je niet tegen je seksuele natuur vecht. Je leert er op een meer verfijnde en krachtigere manier mee samenwerken. Je ontdekt dat hetzelfde vuur dat je huis tot de grond toe kan verbranden, je ook kan smeden tot iets onverwoestbaars. En naarmate je vordert op deze reis, zul je beginnen te begrijpen waarom zoveel buitengewone mannen uit de geschiedenis deze kennis als een geheim bewaard hebben. Je zult begrijpen waarom hele samenlevingen gebouwd zijn op het principe om de massa's verspreid en verzwakt te houden door middel van compulsieve bevrediging. Je zult je realiseren dat je reis van seksuele transmutatie niet alleen over persoonlijke ontwikkeling gaat. Het gaat over het opeisen van je kracht in een wereld die profiteert van je zwakte. Want uiteindelijk is een man die zijn seksuele energie beheerst een man die niet gemakkelijk gecontroleerd, gemanipuleerd of afgeleid kan worden van zijn hogere doelen. Hij is een agent van zijn eigen lot geworden, een bewuste schepper van zijn realiteit, een transformatieve kracht in een wereld die wanhopig behoefte heeft aan mannen die het hebben gewaagd om volledig te worden. En zo komen we aan het einde van deze onthulling, maar ook aan het begin van een nieuwe mogelijkheid voor je leven. De waarheid die ik vandaag met je heb gedeeld, is niet zomaar informatie. Het is een poort naar een versie van jezelf die je misschien slechts in zeldzame momenten van helderheid en kracht hebt opgevangen. Het is een uitnodiging om je aan te sluiten bij de rijen van hen die de moeilijkere, maar oneindig meer lonende weg van innerlijke meesterschap hebben gekozen. Het oeroude vuur brandt op dit moment in je. De vraag die blijft is, zul je toestaan dat het verspild wordt aan kleine vluchtige genoegens, of zul je de moed hebben om het te transformeren tot de kracht die je voorbij alle grenzen zal brengen, die je je ooit had kunnen voorstellen. De keuze is zoals altijd aan jou, maar nu kun je niet langer zeggen dat je het niet wist. Nu draag je de last en het privilege van hen die de waarheid kennen. Gebruik deze wijsheid verstandig en word de man die deze wereld van je verwacht.